echt prachtig om te zien hoe jullie mensen helpen om gezellig mee te doen in het leven en toch ook weer een heel stuk zingeving en voldoening te vinden. Daar gaat het uiteindelijk om. Hè? Daar worden we allemaal gelukkig van en daar dragen jullie aan bij. Fantastisch. Wie van jullie... Vrijdagavond werd door Match voor de derde keer de pluim uitgereikt aan de vrijwilligers die hiervoor waren genomineerd. Als organisatie iemand voordraagt, dan krijg je wat ons betreft een pluim. Het is een vrijwilliger die iets bijzonders betekend heeft, of een groep van vrijwilligers die iets bijzonders betekend hebben voor die organisatie dit afgelopen jaar. En waarmee een organisatie wil zeggen, dankjewel voor je inzet. Dat verdient, zoals we in Venray zeggen, dat verdient een pluim. Het belangrijkste criterium is eigenlijk dat je door je eigen organisatie moet worden voorgedragen. En de organisatie beslist zelf wie een bijzondere prestatie verricht heeft en daarvoor de pluim verdient. Melanie Poels kreeg als vrijwilligster van platform Lage Inkomens Venray de pluim uitgereikt. En zij aanvaardt dit als een positieve opsteker. Ik moet zeggen dat ik er wel behoorlijk trots van word. De waardering die ik krijg, dat houdt mij ook eigenlijk wel gewoon aan het werk. Je doet iets voor andere mensen en daar krijg je waardering voor. Dus vandaar dat ik dit werk ook nog heel veel jaren zal blijven doen. Wij zijn een platform Lage Inkomens in Venray. Ik doe dit werk al ongeveer 5 jaar, denk ik. Ik doe dit eigenlijk op iedere woensdag en af en toe de dinsdagavond. Inmiddels heb ik ook al wat vaste klanten die gewoon bij mij iedere woensdag binnenkomen lopen. En de vraag ligt bij hun en wij geven het antwoord. Bij de voedselbank werk ik al bijna 8 jaar. Of nog iets langer. Ik hou het zo niet meer bij. Dat doe ik inderdaad ook met heel veel plezier. Wij willen toch een kleine bijdrage leveren aan de armoede die in Nederland bestaat. En ja, op die manier blijf ik, hoop ik, nog heel lang bij de voedselbank werken. Uiteindelijk werd aan de vrijwilligers van 15 organisaties de pluim uitgereikt. Zonder vrijwilligerswerk stopt ook de Venrayse gemeenschap met draaien. Dus meld je vooral aan bij Match en we gaan samen op zoek naar wat passend vrijwilligerswerk kan zijn. Vrijwilligerswerk past waarschijnlijk wel in ieders agenda. Fantastic.